een beetje buiten omrijden, naar rechts, over de landspijs, zeg ik, in Scheveningen, door de tunnel heen. Is goed. Door de stad moet je nu niet willen. Nee, dat is één grote drama, daar kwamen we gisteren al achter. Want we zijn gisteren met de auto naar de garage geweest. En voor mijn deur. Waar zit die garage? Garage Den Helder. Wat voor straat? Den Helderstraat, hoe toevallig. Loosduinseweg daar. En ik heb er niks voor hoef te betalen, hoef je die? Wat is er aan gebeurd dan? Nee, precies. Kabeltje verrekt. Nee, hij was gewoon heel vies met dat knopje, weet je wel. Okay. Was gewoon heel vies. En hij heeft hem. Nee, niet echt. En geen kruipolie, maar hij heeft dus motorolie. Kan ook. Ja, want dat is beter. Kruipolie spoel je zo weg. Ja, klopt. WD-40 dus. Uitzichtbelemmerende apparatuur. Mag dat? Nee, eigenlijk niet. Maar ik kan het net zien. Piet is altijd wat te zeiken, hè? Ja, maar ik zie precies hoe en wat. Daar trek je er toch niks van aan. Nee, ik trek me hier er niks van aan. Ik kijk echt gewoon wat er omheen gebeurt. Goede karaktereigenschap. Ja, dat weet ik. Achter de bus. Zit er ook geluid bij? Ja. Poep! Ja, poep. Ja. Prima. Ja, joh. Karin draagt een niet goedgekeurd mondkapje. Ik heb het CBR gebeld. Het mag, dit. Jammer, joh. Heeft u daar medische redenen voor? Ja, ik heb astma. Mag ik de brief van de dokter even zien? Die heb je al een keer gezien. Ja. Niet. Wel waar. Brief van de dokter. Nou dan, en dan ga ik en dan ga ik die morgen even regelen voor je, oké? Okay? En dat is trouwens wet op privacy, hè? Wist je? Ja, ja. Oké. Okay. Dat is een AVG-wet, hè? Dus daar mag ik niet inzien. Eigenlijk officieel niet. Als een politieagent ontvraagt? Eigenlijk ook niet. Okay. Dus je moet gewoon zeggen, als je aangehouden wordt, de agent zegt... Oh, Roger, je hebt geen mondkapje. Ja, maar ik heb hem op medische redenen. Ja, wat moet hij dan doen? Ik heb hetzelfde gehad met school. Je mag zeg maar niet zeggen, we mogen niet weten wat je hebt. Dat hoef je niet te zeggen. Maar je moet wel zeg maar laten zien dat je bij de dokter bent geweest. Maar je moet niet zeggen wat je hebt. Ja, het gaat er niks aan. Dat is voor je privacy. Je pluist alles uit. En? Ja hoor, ik weet een hele hoop. Net zoals waar Enzo woont, en dat weet ik ook allemaal, joh. En waar Dee woont en zijn ex, weet ik ook allemaal. Zo moeilijk is het niet. Oké. Okay. Piet, kan ik ook naar Palestina pakken? Waar is dat? Jezus, Alissa, wat ben je lastig. Dat is om de hoek bij mijn oom. Ja? En waar is dat ongeveer? Nou, dan kan je even iets intoetsen. Ja, ga jij maar even intoetsen, dan kan ik mijn NAF volgen, is goed. Ik breng je wel hoor. Karin is bekend in Loosduin. Navigatie naar. Nou, deels wel, ja. Blijf op de huidige weg. Ja, top, dank je, doe ik ook. Dat ga ik ook zeker doen. Mijn
ex is een tijdje geleden verhuisd. En toen heb ik haar gebeld of ze mij het een nieuwe adres wilde geven. Dat wilde ze niet doen. Oké. Okay. Ik wilde haar een kaartje sturen van welkom in je nieuwe huis en bla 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 bla. Maar ja. Met kerst wil ik ook een kaartje sturen, met de verjaardag wil ik ook een kaartje sturen. Uh-huh. Daar heb ik er niet zoveel werk van gemaakt. Het interesseert me niet echt, maar het irriteert me dat ze dat ik niet weet. Heeft ze ook social media? Dat zal wel. Ze werkt bij een makelaarskantoor. Jij de hacken? Nou, dat niet. Maar als ze dus Facebook of wat dan ook heeft dan, en ze heeft daar iets op gezet, ja, dan kom je er heel snel achter. Zij doet volgens mij niet veel met Facebook, denk ik. Insta kan ook. Weet ik niet. Nee, Den Haag, en dat is groot ook, en ook al is het een dorp. Het is geen stad, hè? Jawel. Nee. Den Haag heeft nog nooit stad. Nee, never nooit. Zo moe van je. Ja, dan word je maar moe van mij. Dat is prima. Vind ik helemaal niet erg. Haalt die rode rik het uit? We hebben het zelfs opgezocht. Het klopt wat je zei. Snelheid minderen, dus ja. Je mag hier maar 50, dus ja. Er is bijna niemand hier. Nee, dat weet ik. Maar je hebt kans dat ze willen staan. Weet ik, bijna. Is je auto vies, Piet? Ja. Je spiegels zijn vies. Ja. Als je nou je auto wil laten wassen, doe het dan in Scheveningen en noem dan als je auto wil wassen. Knal voor mijn hersens. Nee, dan moet je dus bij Dave zijn en Dave die werkt daar op maandag, dinsdag en op woensdag. En dan zeg ik kom van Karin. En dan moet je dus Dave zijn naam noemen en dan kom je inderdaad via zijn favoriete vlogster. Dat moet je dan erbij zeggen en dan krijg je dus het hele pakket in plaats van 16 euro voor 10 euro. Okay. Dus je krijgt korting. Krijgt hij een waslaagje? Ja. Gaat
stofzuiger. Ja. Vlak bij je oma? Ja. Ik weet het niet meer, maar ik hoor het wel. Brood? Nee, niks, mooi. Ah, de Frederik. Ja! Even geen kerstliedjes, mevrouw van der Werf. Jammer! Jammer, hè? Ik was er klaar mee. Nou. Ik zat nu op Feel Good. Ja, ook prima. Wat jij wil. Het is jouw auto. Zal ik een Arabische zender op? Nee, mag. Echt niet. Wel nee, man. Niet helemaal lekker stabiel staat. Nee, ik knip het kerstboompje natuurlijk ook niet. Hij maakt een schijnbeweging. Ja, ja, waarom denk je dat ik even remde? Ja. Als iets van, ik weet niet wat jij gaat doen, maar het is niet handig. Nou, ik moet het allemaal even invoegen. Mm-hmm. Je stopt het er eventjes. Ik laat je ertussen. Graag of traag? Handig zo'n, en zo'n... Niemand meer? Nou. Veel handig, ik heb een mooie achteruitkijkspiegel daar. Ik was laatst bij de Honda dealer. Ja? Geen buitenspiegels, maar kleine knopjes, cameraatjes. Ja, is handig toch? Op je dashboard zie je dan wat er naast je rijdt. Ja. Jongens, we rijden 31. Het is 17:16. Misschien is het wel spitsuur, mevrouw van der Werf. Iedereen wil naar de aardappelen toe. En het is toch groot, dus waarom zou je gaan haasten? Kijk, snel gewoon. Oh, dan krijg je straks nog bij die rotondes. Ja. Het stroomt wel door. Ja, ja, ik had ook die kant kunnen kiezen, maar dan moet ik weer invoegen. Zin in. Ik heb iemand achterin. Dat ga ik niet doen. Ik kijk in mijn nieuwe buitenspiegel. Kom maar. Nou, pers hem ertussen, joh. Tuurlijk. Ja. Die les waren.
Ik zag hem in één keer aankomen. Racen. Nou, kom maar. Niet in twee keer. Hm? Niet in twee keer. Wat bedoel je, niet in twee keer? Jij zei, ik zag hem in één keer aankomen. Ja, precies. Takje. Meneer of mevrouw heeft haast. Lekkere felle lampen tegenwoordig. Mijn god. Is het nieuw? Letjes. Ja. Mooi. Ook al bruin? Nee. Jammer hè? Mag jouw brom of scooter nog rijden in Den Haag? Nou, ik zou zeggen, scan die QR-code. Dan weet je het zo. Waarmee moet ik dat doen? En met je telefoon. Of met je tab. Ja, maar die heb ik niet, mevrouw van de Werf. Nee, het is Staalman van de Werf, hè, nog altijd. Wat zegt u? Staalman van de Werf. Ja, nou. Ja, dan krijg je weer mensen die willen ritsen zometeen. Yep. Ja, doe maar. Kun jij ertussen? Kun jij erachter, met je grote dikke bak, met je Chevrolet. Hoor je grommen? Ja. Vette achtcilinder. Iedereen die gaat er dik en er dicht bovenop zitten ook, hè? Dat heeft geen zin. Nee. Niemand harder van rijden, hoor. Hm? Ik zeg, er gaat niemand harder van rijden. Nee. Eens even kijken of er geen fietsertjes. Ja, alleen van achter net me. Autootjes mogen vandaag niet hierheen. Nee, klopt. Alleen ja, maar jij ziet het. Nou, een taxibusje, dat weet ik niet. Ik denk het ook niet. Nee, officieel niet. Veel te duur. 390 euro. Mm-hmm. Maar ja, het is natuurlijk ook gevaarlijk als jij ja, klopt. Weg te gaan zonder dat je ramen schoon krabt. Er zit een fiets ernaast. Mm-hmm. Bijvoorbeeld. Zo'n kijkgaatje zo. Mm-hmm. Nou, doe sociaal. Ja, dat doe ik ook. Wat dacht jij dan? Ik ben blij. Een beetje doorstroming. Nee, daarom. Nee, de derde. Ja,
rotonde. Het is allemaal nieuw. Daar kan het geen op. Daar kan ik nog net ervoor. Stappen. Yep. Oh, je auto die zit nog lekker vol. De auto zit nog lekker vol. Maar Emma, je rijdt zaterdag nog langs Roderick's huis langs. Zaterdagmiddag. Dat zou kunnen. Rond 10:50. Dat zou kunnen. Oh ja, ik zag je rijden. Ik was met Emma de honden aan het lopen. Na ongeveer 400 meter nadat u een rotonde neemt de tweede afrit. Netjes naast me. Ja.
Alisa, wanneer? Volgende week zelfde tijd. Even kijken. Als het lukt. Bent u dan? Denk hier. Oh wauw, dit is ook mooi. Niet zo mooiste vriend. Nee, dat wou ik zeggen. Daar kan niks tegen. Dat heb ik niet verbeterd gezien. Links afslaan. Vervolgens na 100 meter rechts afslaan. Dus in principe bij oma. Ja. Zet ik het erbij. Oma. Wordt het anders? Dan hoor ik het wel weer. Nou, als jij mij dan even leidt, dan ga ik even hier draaien. Ik kan hierin. Als jij mij even leidt, meis. Ja. Na 200 meter maak indien mogelijk rechtsomkeert. Hoe zei je dat, meis? Hier aan het einde keren. Ja, ja. Is goed. Oké, welke kant wil je op, meisje? Hier aan het einde moeten we naar links. Oké. Achter die witte auto aan dus. Yes. Mooi, dat gaan we dat doen ook. Karin rochelt het wel. Ja hoor. Ja, klopt. Dat is heel raar. Ze gaat van de doorgaande weg af. Yes. Doorsnijden. Oh ja, ezeltjes. Joppie. Ja, dat kan heel erg. Ja, dat weet ik. I know. Hier, deze. Eerst krijg je nog een redelijk normaal rechtje. Maar deze is een comfort. Ja, klopt. Heeft hij fiets voor hem? Ja. Ja, maar hij geeft ook geen richting aan. En ook geen lampjes aan. Niet handig, niet hè? Heel apart dat momentje. Ja, dat is wel leuk. Hier wil je ook niet met 30 overheen. Nee, dan krijg je hoofdpijn.
Ja, dat lijkt me wel. Net zoals dat ze dat wat in... Ja, dat weet ik. Jo. Dat vermoed jij al. Ja, maar dat doen wij ook wel eens. Dus ik ben er echt... Rechts? Oh, nee, rechts. Oké. Okay. Sorry. En dan hier weer naar rechts. Handig, hè, zo'n pontool op de achterbank. Ja, inderdaad. Heel handig. Verkeer volgen. Ja. Nu naar logisch. Nu naar rechts. Weer zo'n leuk robotje, weet je. Ja, daar was ik wel van plan. Geen trammetje die in één keer gaat rijden. Ja, echt hè. Je hebt de tram heel slapen. Ja, echt hè. Het is toch handig op en op de tramrails lopen, rennen, lopen, joggen. Aan het einde, dat zie je dus. Of ja, met de bocht mee. Bocht mee, ja. Oké. Okay. En dan is het even kijken. Eerste, tweede, derde, zij staat rechts. Dit is de eerste. Ja, bij de tramhalte. Oké, okay, en bij de tramhalte daar. Okay. Rechts. U wilt hier inhalen. Mag dat? Nee, dat lijkt me niet handig. Een paar jaar geleden deed iemand dat. Twee doden. Ja, klopt. Hier er zo in. Ja. Rechts hè, zijn ja, je. Rechts. Ja. Zo. Nou, ga ik even de ruimte. Doe ik ook. Ja, ga dat maar eens doen. Bedankt die. Ja. Even gluren naar de buren. Yeah.
zit goed. Rechtdoor nog. Ja. Bij het gele paaltje. Gluren. Nope. Stukje rechtdoor. Yes. Het is wel leuk hier, kerstverlichting een beetje. Tenminste, iets leuks. Daar zijn van de kerstverlichtingcommissie. Dit lijkt nergens op. Nee, dit lijkt ook nergens op. Het strappetje voor de ramen. Ja. Yes. Hier is het. Oké. Moet je er hier uit? Ja. Oké. Nou, succes nog. Tot volgende week. Yes. Graag gedaan. Ja, daarom moet ik even... Zo, hij mag eigenlijk niet, maar het is beter iets dan niets. Hij moet hierin. Ja, daarom juist. Okay, nou, de deur zit op slot. Heb je dat knipje? Oh. Juist. Oh, ja. Heb je alles bij je? Oké, doei. Mag eigenlijk weliswaar niet wat ik nou net deed, maar... Dat is op z'n haags. Dit? Ja, dit is echt op z'n haags. Ga ik wel eerst even met je bandjes uitkijken wat ik nou ga doen. Ik weet nog even niet hoe ik nou de fietsertjes even wacht. Voor en weer een auto. Ja, er is een rotstukje om hier te staan, dat weet ik. Oké. Okay. Nou, dat zijn ze hier wel gewend hoor, in de buurt. Ja. Dus wat dat betreft, sta je niet voor schut. Ja, knip al dicht. Ik ben er met, even met heel veel dingen bezig, wat eigenlijk nog niet mag. Oké. Okay. Is dat nou wel weer goed? Rechts. Ja, meneer. Ja, maar dat zal ik maar niet doen op nog mijn examen. Nee. maar dat krijg je dan toch ook niet. Nee. Dus dit is toch alleen een rondje rijden. Maar het is wel en voor de veiligheid van het overige verkeer wat ik net deed. Wat? Hoezo? Waarom word je nou weer moe van mij? Vertel, waarom word je er nou weer moe van? Alles eruit en ten na. Alles eruit en ten na. Ja, tuurlijk, is toch handig? Dat doe jij ook altijd. Nou, als je dat maar niet op je rijexamen doet, nee, man Piet. Oké, dan maken we hier een rondje van de zaak. Oké, dan moet ik die kant op, hè? Ja. Kom je nog eens ergens? Ja. Nou, het is niet zo'n beste buurt. Nee, dit niet. Nee. Hier wil ik ook niet eens doodgevonden willen worden, echt niet. Ik zie niks, hè? Nee. Gaan we nog door die hele mooie straat met kerstverlichting straks? Dat jij daar gelukkig mee kan maken. Ja, tuurlijk! En je maakt zelfs de kijkers daarmee gelukkig. Met 13 eroverheen, hè? Over die hobbel. Want als je harder gaat, dan dan beschadig ik je auto. Dat doe ik niet. Geen zin in. Fietsertje, autootje. Links. Maar dat kan. Nee, dat kan niet.
Korte bocht. Geen voorrang, weet ik. Dat begrijp ik. Ben ik toch wel lief ook, hè? Net zoals met de ritsen net. Ben ik toch lief? Ik laat gewoon twee auto's voor je. Sociaal. Ja, heel sociaal. En dat is ook wat. En wat dat Serbia wil zien, denk? Ja. Heel niet sociaal. Overdreven natuurlijk. Nee, maar en dat doe ik ook niet, hè? Overdreven, hè? Nee. Zo. Kijk, even met... een oud dametje de straat overstroppelt met een rollatortje. Nou ja, en er zit niemand achter je. Het kan veilig overwegen om te stoppen. Rechts. Gelijk hoe het voelt. Oude huis, dat oude huis. Ja, precies. Trappeltje. Links. Zelfs hier kun je nog tegen liggen. Ja. Ik vraag niet hoe het kan, maar... Het kan. Ja. Dus mensen, dan weten jullie dat dus ook weer. Ja, en dan moet je dat maar opzien te lossen. En een tegenlicht raken, wat dan? Dan kan ik een kant op. Nope. Nou ja, wie de beste papieren heeft, die een gaatje heeft waar hij tussen kan, die moet ja, maken. Klopt. Wat staat? Het is hier weer lekker open ook, hè? Ja. Rechtdoor? Yes, madam. Hier heb ik al een keertje gereden, toen reed Ro achter ons aan. Fietspad. Niemand geeft voetgangertjes. Wel een trammetje. Ja, die komt er ook aan. Je moet daar staan. Oh ja. Dat rijdt dus lekker tussen je. Oké. Okay. Mm-hmm. Fijn. Doe maar, meneer. Ben ons lief. Nee, niks. Wat? Niks. Wat zei je nou? Niks. Nee, tuurlijk. Niks aan? Nee, nog. Nee. We zitten allemaal achter de aardappelen. Achter er nog wel? Ik dacht ervoor. Kan ja. Zuurkool, het juist. Lus je dat, zuurkool? Ja hoor. Die fiets van die was ook niet verlicht. Mm-hmm. Zondag. Schorri Marri is het. Schorri Marri. Ja, echt hè? Nou, Piet, had jij vroeger licht op je fiets? Nee, dat niet. Nee, ik ook niet. Dat waren andere tijden. Ja, vroeger. Vroeger. Ja. Vroeger. Ja. Dat was vroeger. Dat was vroeger, Piet. Ja. Wat ga jij het weekend doen? Boodschappen doen? Rechts. Sowieso. Sowieso. En dan doe je gewoon een bij je eigen huis daar in de buurt. Ja. Zo, dat is verdekt opgesteld, zeg. Wat vinden jullie, jongens? Zo. Wat jullie op ons? Wauw. Nou, verdekt, verdekt. Zou daar ergens snelheidscontrole zijn? Dat denk ik wel. Zo hard gereden. Nee, had genoeg. Had genoeg wordt er hier gereden. Let op de zijstraatjes. Ja.
Oké, kruising. Niemand? Nope. Links. Kom je bij de rotonde, op de rotonde, toe de rechts. Oké, gaan we doen. De bus komt hierheen. Ja, en doe mijn voordeel daarmee. Ja, geen motorfiets erachter langs. Nope. Nou, ook niemand. Nee. Die is nog eventjes. Dat duurt nog wel even. Een link waar eigenlijk rotondes in doen. Ja. Is het ook. Dat is het ook. Gewoon fietsen zonder licht. Heel fijn. Ja. Ik zag er inderdaad een hele sneaky snelheidscontrole. Waar? Rijswijk. Richting Westland, zeg maar. Er stond een politieagent achter een muurtje met zijn rug in de struiken. Dat kon je alleen maar zien als je er voorbij was. Zo. Van tevoren kon je hem niet zien. Ja. In het middenberm stond er een politieagent met zijn pulveriserend pak. Achter een ander bordje zat weer een politieagent met een motorfiets. Dus iedereen kijkt naar die politieagent in de middenberm. Dus ze letten niet dan op die politieagent die in de bordjes stond. Nope. En dan stond hij met een laserkunnetje. Busbaan 140 euro boete. Yep. Klopt als een bus. Dat is ook zo'n linkbochtje hoor dit. Als je met 80 neemt. Ja. Zwakste schakel in het verkeer is de mens. Yep. Auto's zijn veilig tegenwoordig. ABS, kreukelzones, airbags, rondom. Zo. Als ik had dan en dan had ik deze achter me. Ja, daarom dat ik even wat meer gas erbij gaf. Anders had ik die achter me. Maar ze hebben veel snel aan het scannen. Ik denk, oké, oranje die, dan moet ik gas erbij geven. En nu? Ze hebben zo'n leuke flitskast daar. Naar de mooie straat toe met allemaal mooie verlichtingen. Komt dat zien? Komt dat zien in Den Haag. Ja, dan moet je één rijstrookje naar links. Hier mag je er niet links afstaan. Nee, dat klopt. Dan gaan we straks over de brug.
Ja? Linksaf is bij de tweede verkeerslicht. Ja, oké. Okay. En we hebben altijd erin ingaan daar. Weet ik niet of we altijd doen. Dus dit is de eerste? Ja. De eerste verkeerslicht? De tweede, duimpje links. Helemaal goed. En dan moet je de eerste zijstraat rechts. Geen fietsertjes, geen blommetjes. Niemand? Nope. Leuk, eventjes vliegen over een drempel heen, niet, Piet. Niet te bedoelen dat je me wakker schudt? Natuurlijk wel. Is toch handig, even jou wakker schudden? Weet je gelijk in dat je nog leeft. Ja, dat is ook weer waar. Ja! Dan weet ik gelijk in dat je leeft. Of nog wil je er hier met 10 overheen of zo. 11, ook goed. Er komt hier nog een aan. Ja, waarom mag ik maar zeggen? Fijn, dank je. Ze zouden een wit streepje voor moeten trekken. Ja, je ziet hem niet. Oké, mevrouwtje. Ja. Het is druk. U heeft voorrang. Op alles? Ja. Haai, tandjes. Nou, kijk en geniet. Wauw. Niet te hard rijden, anders mis je het. Staat het er goed op? Ja, nu wel. Is het hoog, hè? Ja, dat kan dus niet. Ah. Nou, even over de drempeltjes. Dat is misschien een beetje hoog. Ja, het is mooi. En ik heb toch niemand achter me, dus... Ben je ergens een mooie straat tegengekomen? Nee. Mensen, dan rijd ik nu 8 km per uur. Mag dit? Officieel nou niet? Ja, jawel, als je het overige verkeer niet hindert, is er niks aan de hand. Nee, precies. Ik hinder het overige verkeer ook niet. Let op, netjes opletten. Ja, doe er maar langs. Doe maar mevrouw, meneer. Mevrouw, goed zo. Nog een fietsertje achter me. Maar die Disney-figuren zie ik niet meer. Nee. Zolang ik het over... Misschien komt het na 5 december. Niemand? Nee, mooi. Mag dit gaan? Ja, u heeft makkelijk... Ja, dames en heren, dit is dan de Frederik Hendriklaan. Niet geschikt voor gepeupel. Dit is mooi. Is nog iets beter met in dat getwinkel. Smaakvol. Ja, zo. Ik vind deze lampen zo mooi, hè? Zo helemaal eroverheen. Mm-hmm. Vind ik zo mooi. Ik zou eens naar Londen of zo willen gaan, of Parijs. Ja, echt, hè? Met kerst, hè? Ik ben wel eens een keer in Las Vegas geweest. Twee keer zelfs. Ja, je hebt voorrang, doe maar. Ja. De Frederik Hendriklaan, mensen in Den Haag. Kom er maar naartoe. Ik ga je een beetje op je gas geven. Joei. Wil je rechtdoor? Oké, meneer. Spirit. Een hondenboutique, oké. Okay. Een? Een hondenboutique, wauw. Jij staat daar te niksen. Oké. Okay. Ik heb al zijn knipperlichtjes aan. U wilt daar iets bezorgen? Of whatever. Kijk, wat is dit dan, joh? Weet ik niet. Graffiti shop of zo.
een beetje ruimte overlaten voor de fietsertjes. Juist. Handig, die kerstboom. Ja, die is heel handig, niet. Gelukkig zijn er twee. Ja, kan je er langs? Ja, je kan er langs. Je bent sowieso breder als mij. Jazeker. Gaan we links. Ik weet niet of het op, nog opgebroken is, de scheve linkse kant. Weet ik ook niet. Want je rijdt eigenlijk nooit met leerlingen zeker over de boulevard, of wel? Jawel. Wel? Oké. Okay. Ja, dus welke kant gaan we op? Ik denk rechts, ja. Oh, wat kunnen we zo lekker met elkaar roeren ook, hè, in de auto. Peppy en Kokkie. Ja, echt, hè? Is toch leuk? We kunnen ook heel serieus zijn, maar we kunnen ook gewoon grappen gooien. En dat, geen tram in aantal. Nee, meneer. Fietsetjes. Nope. Mevrouw Staalman van de Werf, ja. Is van de Werf je meisjesnaam? Yep. Nou, die moet je hier halen. Nou, joe. Of of ik daar zo blij mee ben. Met van de Werf. Ja. Allemaal dingen meegemaakt in het leven. Ja, zoals seksueel misbruik. Ja, precies. Jij niet? Ja. Ja, degelijk wel. Het is hier een lekker smal straatje, ja. Ja. Als iedereen het nou rustig aandoet, is er niks aan. Ja, klopt. Maar hier moet je ook niet te harder gaan rijden dan 30, want dan... Ik zou het niet doen. Nee. Tegenliggers komen, althans geen auto's. Nee. Maar zo ben ik die kant op. Ja. Hobbeltje. Ja. Ja, waar de fiets heen gaat. Yep. Hier mag je niet eens in. Het heeft
heeft een kind achterop, dus dat ga ik niet doen. Niet hier. Het is hier allemaal in principe donker. En ik heb geen haast. Moeten we ook nog iemand ophalen? Nee. Nee. Kijk, en nu ga ik er langs. Oh, iets voor. Ja, dat zag ik al. Daarom, dat ik ook even net niet ging inhalen. Wel gekeken naar Thijs staan. Ja, zeker. Ja, aanwees. Ja. Nee, echt niet. Jokkenbrok. Nee, ik jok niet. Echt niet. Ik had het al lang al gezien. Meneer. Piet. Links. Dat geef je me nu aan. Ja, ja. Lekker laat. Ja, ik ga even nadenken. Mijn leeftijd is heel moeilijk. Ja, ja, tuurlijk. Kijk, jongen, dit. En dit vind ik ook weer mooi, hè? Wat is mooi? Waar dat bij, en bij dit huis hier? Zie je het? Het moet smaakvol zijn. Het liefst zonder knipperende lampjes. Nou ja, op de Frederik Hendriklaan heb ik tevreden mee. Dat heeft een bepaalde rustgevende knippering. Uh-huh. Ja, dat is ook leuk gedaan. Ja. Dat is weer niks. Nee, dat is weer niks. Nee, dat klopt. Dan moet er je is nog elk jaar van TV West een soort keuring of zo, wie het mooiste. Ja, klopt. Ik weet niet of dat nog is. Weet ik ook niet. En vooral in deze tijd weet ik het niet. Oké. Scheveningen, oké, is goed. Over de boulevard, ja, is goed. Prima. Jij wel. Links. Ja, dat had ik al in de gaten. Ik hoop dat het nog kan. Toen zeggen dat van geen zijn afgesloten. Welke kant je komt. Dat is jouw favoriete shellpompje. Nee. Oh, dat is een shellpompje. Die kan op? Ja. Zie je nou? Dit is ook nog niet echt levendig, nee. En dan hebben ze een ijsbaan, maar de ijsbaan mag niet eens open. Is dat zo? Ja, dat is zo. Dus ik snap het niet, want in Leidschendam gaan ze het ook niet doen. Die heeft nog rood, maar je weet het nooit met ze. De sekshuizen mogen wel open. Yep. Ja, ik vind het allemaal krom. Kijk, dit vind ik dan ook wel weer grappig. Ja. Rechts. Of nee, rechtdoor maar. Piet, make up your mind. Ik wou net zeggen, meneer. Dat weer op oranje springt. De bus houdt het groen. De bus houdt het groen. Ja. Oh, de parkeerplaatsen, ja, dat is ook goed. Niet? Nee, links. Zo. Zo, ik wil net zeggen, het is blaastadig. Zitten we vlak bij de kust? Ja. Geen tram, geen bus? Nee, helemaal niks. De boulevard. Spritzen moest ook. Spritzen. Ja, meneer. Hoe ga je dan nu? Mijn rondje. Oh, een rondje doen. Doe verlichting aan of zo. Westfield moet dat in worden. Southfield. Wat is Southfield dan? Weet ik niet. Heb jij het aan het knopje al? Nee. Niet? Doe ik het nou goed? Nee, dat is de achteruit. Naar beneden. Down. Oké. Yes.
Niemand. Nee, 1,47. 1,47,9. Ja, klopt. En hier is de goedkoopste. Ja, en hier, gaan we altijd. Ja, klopt. Zo, vind je? Ja, en hier gaan we dus altijd naartoe. Nee. Nou ja, volgens mij en je hebt het nou net duurder per liter. Ja, klopt. Meer. Die heb ik ook nog gewoond. Ja, ja, tuurlijk, Piet. Wauw. Echt niet? Maar geen snelheidscamera. Ja, hier straks daar. Ja, daar. Bij ja. Die andere. Ja, heel sneaky. Ja. Achter de bomen. Nu zie je hem wel, maar in de zomer zie je hem niet. Ja, je moet het ook weten. Mensen die van buiten de stad komen naar Scheveningen, die weten dat niet. Dus die gaan vergaan staan. Klopt. Staat daar. Ja. Ja, klopt. En hier staat er ook zo'n genijtige rotting hier. Ja. Dat moet je ook maar net weten hier. En nou sta je achter me. Omdat je dat wil. Dat is grappig. Wat jij wil. Ik
keuringen en die krijg je toch zelf thuis, niet ik. Wat schiet je ermee op? Niets. Omdat ik alleen een elletje boven me heb. Waarschijnlijk. Je weet maar nooit met die laag. Ja, je weet het ook niet, nee. Nee, hoi. Heb jij dat nooit gehad, scooter? Nee, nog nooit. Dat is niet jouw ding. Ik heb dat wel één keer gedaan, maar ik vind het veel te zwaar sturen. En om ook onder de knie te houden, nee, is helemaal niks. Een hendeltje aan je bij je stuur. Maar. Ja. Gebruik die hij dan! Kon, hij kon kiezen tussen een radio en een richtingaanwijzer. Zegt hij een radio? Wauw! Wow. Weet je hoe slordig mensen daarmee zijn? Ja, heel slordig, ik weet het. Nou, rijden. Goed zo, meneer. Wauw! Het leukste is altijd bij de rotonde, dat ze geen richting aan. Ja, ja, ik ken daar zelf nooit tegen. Er staan ook wel eens bordjes, hè? Bij het verlaten van de rotonde, richting aan. Ja, klopt. Rechtdoor, rechtdoor, rechtdoor? Nee, niks daar. Nou! Lekker rechtsaf en dan zo ommetje door de Theresiastraat. Dus hier? Ja. Yep. Oké. Okay. Wij zijn toch van de kerstverlichting? Ja, wij wel, ja. Wij wel. Geen fietsjes die door rood rijden, nee. Over 10 dagen, dan ben ik 2 jaar getrouwd, Piet. Jeetje. Ja. Krijg ik dan nog korting bij je? Ja, jij, en jij zou nog steeds benzinekosten gaan betalen. Voor wie? En voor ons, als we achter je aan zouden rijden. Heb je zelf gezegd. Heb je daar bewijs van? Heb je zelf gezegd. En mondelingen overeenkomst ja. Is ook een overeenkomst. Oh, hoe weet jij dat? Advocatuur gestudeerd. Nee, en beveiliging deels. En met Roderick mee samen. Ja, dat klopt. Dat, veel mensen weten dat niet, hè? Maar ik wel. Als je in de showroom staat van... nou, dat vind ik een mooie auto, die Ferrari. Die wil ik, die koop ik. Ja, nou, als je die verkoper dan kwaad wil, dan kan hij inderdaad... En dan weer zo meteen links bij de verkeerslichten. En dan weer straks links. Ik getrouwd, 18 jaar, 16 jaar. Oké, okay, wauw. Daarom zeg ik al, een mondelingenovereenkomst is ook een overeenkomst, meneer. Ja, maar heeft u daar bewijs van? Dat zegt u, dat zeg ik. Maar... Ja, maar jij, zegt nu net, maar je zegt nu net, en dat klopt, dus, en dat staat dus nu ook geluid. Dat kan mee gemanipuleerd worden. Nee. Dat is geen bewijsmateriaal. Ja, wel. Dit is nu een bewijsmateriaal. Hmm.
dat willen ze hier ook nog wel eens doen, hè. En dit op groen en dat lekker lang nog op rood laten, dat stukje daar. Heel veel leerlingen willen ook hierin, hè. Ja. Meen je? Ja, ja. Hier erin? Wauw. We staan stil, je ziet het toch? Ja, maar je staat stil. En dan is het overdag, dan zie je dat bord daar en dan, dat bord zie je dan. Nou. En dan nog hierin willen. Laat mij dan eens een keertje lekker in Leiden rijden, vind ik leuk. Ook zonder licht. Ja, is toch handig? Zonder licht rijden. Wist je dat nog niet? Dat is nieuw. En dan ook nog precies over die vlakken heen rijden ook, hè? Ja. En dan niet die bocht netjes maken. Nee! Wauw. Nou, we hebben voorrang, want dan waarschijnlijk gaat hij ook zo meteen. Nee? 1, 2, 3. Ben. Je was gewoon de rechte rijstrook genomen, dat je zoveel mogelijk rechts moet rijden. Ja. Ja. Mooi toch? Nou. Wat? Zo, en zo wil je het toch zien? Nou, dan krijg je hem ook van mij. Alleen ik heb een stukje snelweg vandaag gemist. Nee. Niet leuk. Niet grappig. Volgende week is goed. Ja. Eventjes in mij zitten, zag ik hem? Ja. Mooi! Maak ik hem nog netjes. Dan gaat hij nog eventjes, ja, dat is goed joh. Dan zou je zeggen dat deze ook op groen moest springen. Ja. Maar niet dus. Typisch. Maar ik sta ook nog niet helemaal en bij de streep, hè? Nou, ga nog een stukje naar voren. Niemand door rood? Nope, helemaal niemand. Noppen, ja, hier gedoe en de groen. Meneer Tempo. Hey, politie! Mag ik jullie filmen? Ja, dat mag. Het is een openbaar terrein. Het is aardig, die feestverlichting. Geen Fred. Nee, dit is niet mooi. Heb ik toch liever een Frederik Hendrik. Jij komt van rechts, heb jij voor? Nee. Niet? Niet? Uit de rit. Oh ja. Aus. Hier heb je ook voor. Alle zijstraat. Die vind ik wel weer leuk. Ja, dat is wel heel leuk gedaan. Dat is kunstzinnig. Hier ook. Flyover, je collega. Flyover. KP nog wel. Knolpower. Politie. Geen verlichting. Oh wel. Heel klein iniministe beetje. Jeetje. DHL. Ja. Duurt heel lang. Doorgetrokken streep nu rijden, vriend. Dat ga ik nou lekker niet doen. Mm-hmm.
af. Dat is een beetje minder. En dat is een witte cadeau. Pakken. Die zijn heel mooi gedaan, deze dingen. Ik heb er maar twee gezien. Ja, de overkant daar ook. Oké. Ga ik zo meteen eventjes lekker zo'n zijstraatje pakken. Lekker het kleine logo op. Drempeltjes pakken is leuk. Zou Ro ook weer zeggen. Oh, is het weer een drempelinversie? Ja. Als het mag van jou. Is leuk. Mag ik hier er zo in van jou? Waarin? Hierin? Wat jij wil. Wat jij wil. Wat is er hier voor bijzonder aan? Dat is leuk, hier langs rijden. Dat is grappig. Dat is gewoon leuk. Ik denk dat ik ga niezen. Dat doe maar. Hartje. Kutvezels. Kutvezels. Ja, erg hè? Ja. Ik denk dat ik ook eens een kapje kan. Ja. Moet je doen. 2,50 per kruidvat, wat was het? Ja, volgens mij wel. En anders vraag ik het wel eventjes aan mijn moeder. Of ze nog zo'n kapje kan halen. Nee, nee, nee. Waarom niet? Waarom niet? Nee, mijn ouders in de gaten natuurlijk. Ja. Iemand vanuit de zijstraat? Nee, mooi. Oh, ga ik lekker voor. Doei. Ja, gaat hier naartoe. Oh, mooi. Daar is niemand. Mooi. Auto's te bekennen? Nee, nooit. Oh, jij wilde even zwaaien hier. Ja, waarom? Ja. Daarom vind ik het eens een keer leuk om richting Hons te gaan rijden. Vrede op. Heb ik ook wel hoor, met hem, maar met haar niet. Zij mag voor mij de hoogste boom in. Zo, dat doe ik netjes, hé Piet. Welke kant op? Rechtdeur. Jij weet toch waar je huis woont? Nee, dat weet ik niet meer. Vertel. Kom Tom even aanzetten. Ja, doe maar. Nee. Ik heb nog 5 minuten. Echt niet? Echt wel. Ah, nog 2 minuten. Nou. Hoe vinden we deze verlichting? Helemaal bagger. Do I make myself clear? Ja, heel netjes. Ja, ze doet tenminste iets. Moeten we hierin zeker? Ja. Express. Geen trammetjes? Nope. Doe ik ook? Nee, doe je niet. Wel? Anders schrikken. Niet waar. Je licht weer is. Altijd, weet je toch? Ja, we remden tegelijk. Dat is ook een keertje grappig. Synchroon remmen. Niet, ja. Niet synchroon zwemmen, maar synchroon remmen. En de enigste.
rechte weg en dat zijn de drempels hier. Ja, de drempels en daar zit er geen kuil in hoor. Kijk, weer een drempel. Zo. Weer een kuil bedoel ik. Ja. Daarom haat ik het ook om hier te gaan rijden in principe. Hier. Het is veel te slecht voor je rug man en voor je auto. Precies hoe ik hier moet kijken. Niet mooi, maar zo. Lekker naar huis. Igla maaltijd in de magnetron en hup. Dat is mooi. Niet te vreten. Ja. Niet? Nee, ik vind het niet. Oké.